Het is lastig om, zeker als beginner, aan je geld te komen. En je wilt eigenlijk gewoon beginnen, that's it. En waar dat geld dan ook vandaan komt, maakt eigenlijk niet eens zoveel uit. En ik denk zeker voor Zeeuwse makers is het natuurlijk gewoon een kortere stap. Dat je gewoon in je eigen provincie aan kan kloppen. Ik vond dat er iets moest komen gewoon. Ik wil mooie programma's zien, mooie documentaires over Zeeland. En dat komt eigenlijk omdat er heel veel niet is. Ze worden niet of nauwelijks gemaakt. En het idee was eigenlijk om te komen tot een structureel aanbod van televisieprogramma's, documentaires die ertoe doen. Het is op de eerste plaats geweldig nieuws. En ja, waarom? Omdat we nu gegarandeerd zijn dat de komende jaren er structureel dus Zeeuwse documentaires gemaakt gaan worden. En dat is in deze tijd geen vanzelfsprekendheid. Dus als verschillende partijen dat oprichten, ja, dan is dat gewoon dus een feit. En dat is geweldig nieuws, omdat er nu bijzondere producties gemaakt gaan worden die echt helemaal over Zeeland gaan. Zo'n documentairefonds geeft de mogelijkheid om meer van Zeeland te laten zien. En beelden spreken natuurlijk altijd heel erg aan. We hebben al jaren ervaring met het Publicatiefonds Zeeland. En wat is er mooier om dan op een gegeven moment ook de overstap te mogen maken naar films over Zeeland. Voorop blijft staan dat het kwaliteit moet hebben natuurlijk. Laten we het hopen. Ik bedoel, er moeten mooie documentaires ontstaan. Maar er kan ook sprake zijn van professionalisering of samenwerkingsverbanden. In die zin is er eigenlijk ook veel meer mogelijk dan je zou denken. En we zullen een speciale commissie oprichten waar dus alle partijen in vertegenwoordigd zijn die dus dit fonds oprichten. En dan gaan we met elkaar, net als een soort jury, met elkaar praten wat we de beste ideeën vinden. En ja, dan gaat het toch om het beste idee, wat dus past bij behoud van de Zeeuwse cultuur. Want daar gaat het om. Het gaat om behoud Zeeuwse cultuur en ja, de documentaires zijn een soort goudstaven die dan die rijke Zeeuwse schatkamer gaan vullen. Wat wordt dan het budget? Dat moet ik nog eventjes stilhouden, want dat is een politiek besluit. En gedeputeerde staten die hebben nu aangegeven dat ze dat absoluut willen dat er dat komt. En het is aan de provinciale staten om definitief te besluiten wat de hoogte van het bedrag wordt wat erin komt.